couple of days ago, Lord, she's going to Curacao to see the other family members. She's going to bury the brother. We are not going to bury our sister. Amen. We are not going to find her in the mortuary. Amen. We are not going to find her in the hospital. Amen. The aircraft that she's traveling with is not going to crash in the name of Jesus. There shall be no hijacker in the name of Jesus. Father, I pray that your presence will go with her. Cover her in the blood. The blood of sprinkling, the blood of Jesus, the blood of protection. Father, guide the pilot and pilots that will fly that aircraft. Please touch every single soul in that aircraft. While she's in the air, while she's on the ground, driving all over the place. Father, I pray that you will preserve her by your angels in the name of Jesus. And that she will come back in one piece to be with us. And we will fellowship together again with her. In Jesus Christ's name, I pray. Amen. Please, sir. We are continuing, like I said, our topic, revisiting the 10 commandments. We gaan door met ons onderwerp, de 10 geboden opnieuw bezocht. May take us more than the few weeks that we possibly through to end of February. Misschien duurt het wel tot het eind februari. We are going to go line upon line, precept upon precept, word upon word on this teaching. We've already started. I have had 2 segments with us already. We hebben al 2 predikingen gehad en we gaan door woord voor woord. Can somebody share with us what I remember? I even dramatized it. Ik heb het zelfs hier gedramatiseerd. Kan iemand vertellen waar het over ging? I've used 2 Sundays to treat it already. I think this should be the 3rd teaching. 2 zondagen heb ik al onderwezen en dit is de 3e zondag. Is there any of us who could remember or who learned something Is er iemand van ons die iets geleerd heeft daarover? about the 10 commandments? Over de 10 geboden. Raise up your hand. Uw hand omhoog. Yes. Give her a microphone later. Geef haar een microfoon. Zuster Marceline. God zegen. Ik heb vanuit thuis gekeken, want ik was niet aanwezig, maar ik heb gekeken wat u allemaal heeft gedaan. En wat ik had onthouden is dat the law of mind and the law of sin, that is in between the law of spirit. And when you have Jesus, you can handle the law of Moses. Dus dat is wat ik heb onthouden, dat de law of sin dus in het midden is, dus in between of the law of Moses and the law of mind. And we need Jesus to reconcile. Thank you for that. Very good. Very well. Jezus nodig om te That's a verzoenen. good one. Somebody else? Iemand anders? Kemi, what did you get? Because I remember I brought you. Where's Kemi? I Kemi? brought you out on that day. Ik heb je hier op het podium gebracht When op you die dag. finished, then your brother Isaac, also because I thought Broeder Isaac. no, your brother Isaac, not brother Isaac. That means the small Isaac. Jouw broer Isaac. Wat ik heb geleerd is dat je hebt zonde en je hebt Jezus. En wij hebben Jezus nodig om onze zonde te vergeven. En Jezus is dan ook zeg maar degene die wij nodig hebben. Dat heb ik geleerd. That's a very cheap one. Everyone knows that one. That's not exactly what I wanted you to say. Sorry. Dat is niet precies wat ik wilde dat je zou zeggen. All right, Sister Hilda. Zuster Hilde. What I learned was that the law was more strict. The 10 Commandments was very strict. The consequences of sin was death, and that they were so A lot of scared. things we studied. These are one of the things I want to hear. Yes. They were so scared of falling because they knew the consequences. They had no grace to fulfill the commandments, and
the example you gave was like somebody waiting for a death sentence, and then Jesus walks in and offers himself to be killed in place of that person. So that's the freedom. The freedom we had. The law was like they were really in bondage, because you fall, you are gone. But Jesus came and gave us a second chance that if you fall, you can still have with his blood a second chance. Amen. These are the things I want you, because if you do not understand the consequence of the Old Testament, you will not appreciate grace. Want als je de consequenties, de gevolgen van het Oude Testament niet kent, dan waardeer je die genade niet. I did a lot of teachings. Ik heb heel veel onderwezen. It's because we do not go back to the YouTube where we have those things free. To go back again and watch me, go through them again, then you will understand. See, it's not that I need to teach you 10 commandments. We know it. Ik hoef u niet de 10 geboden te laten weten, want die kent u wel. That's why I call it revisiting it. Daarom noem ik het opnieuw bezoeken. I told us, Ik zei ons, if you don't understand the consequence of the Old Testament and the 10 commandments, you will never value why Jesus died on the cross. And if you value that, you will be obedient to him. u heeft nooit de waardering voor Jezus, dat hij aan het kruis is gegaan. En als u dat waardeert, dan zult u hem gehoorzamen. En ik heb het gehad over de consequenties van het Oude Testament, dat ze dat daar niet hadden. I don't need to go back to what I've already taught. Ik hoef niet terug te gaan naar wat ik al heb onderwezen. But when we remind ourselves, then it will help me to know that now you got it. So today I'm going to build more on what we already knew instead of dumping here, and there's nothing in there. Vandaag ga ik bouwen om wat ik al, het fundament wat ik heb gelegd. Want als ik alleen maar daar neerleg, dan krijgt u niks. I gave a lot of examples. Ik heb heel veel voorbeelden gegeven. I use the computer. Ik heb de computer gebruikt. I use the forklift. En de vorkheftruck. I use the husband and wife. Ik heb de man en vrouw als I voorbeeld brought them up here genomen. for more than 20 minutes. Ik heb ze hier laten staan, meer dan 20 minuten lang. Where is those things in our head? Waar zijn die dingen? Now, somebody tell me. Nou, vertelt iemand Yes. What did you learn? Wat heeft u geleerd? Yes, my brother. Praise the Lord. You talked about the sin which works in our members. Yeah, you talk about it because in all our members, we were born into sin, and those sins are the ones that affect us. But through the grace, we are being set free. And like you said, you gave an example how sometimes you are tempted. You go into the computer, you open the computer, and you check something, and your mind will tell you you can go more. So you will check and look at something like pornocide or something like that, which are some of your members bring you into those kind of things too that doesn't supposed to be. All right. Although the analogy, the example was not in line with exactly what I mean over the computer. Het voorbeeld Yes, was you raised up your computer. hand before. Yes, I saw you raise up your hand. Yes, maybe that's good for you say, but I did remind myself how the law was only there to condemn. It's only what? To condemn. Oh, okay. That Good. you were guilty. You were guilty. You were guilty. Okay. And yeah. Thank you. You raised up your hand. U had het voorbeeld gegeven van de computer, van als je een kind daarop laat, hij weet niet wat er allemaal op staat. Maar als jij zegt tegen je kind van dat er Exactly. That is where I'm dan trying wordt to hij let you nieuwsgierig, dan know. wordt dat kind nieuwsgierig en gaat hij juist die dingen Exactly. doen. Maar als hij die dingen niet doet, Curiosity. dan weet je dat hij, zeg maar, hetzelfde met de wet, als je die dingen niet doet, dan weet God dat jij van hem houdt. Thank you. Because Paul said, before the law, Voor de wet, zei Paulus, I know not what sin is. wist ik niet wat zonde was. But the law came and Maar de wet kwam. sin was revived. En de zonde werd opgewekt. And I died. En ik stierf.
I told us, Ik zei tegen ons, for instance, like in this place, bijvoorbeeld hier. no child will ever think about wanting to urinate in this place. Geen kind denkt er ooit over na om hier te urineren. For them, they know that they need to go into the toilet to urinate. Ze weten gewoon dat ze naar de toilet moeten om te urineren. Once there is an announcement, Als er eenmaal een aankondiging is, nobody urinates here. niemand urineert hier. And you put it here as a board. En je zet het hier weg op een bord. Please do not urinate here. Alsjeblieft, urineer hier niet. The natural rebellion of a man De natuurlijke rebellie van de mens immediately will be revived. wordt onmiddellijk opgewekt. It is natural Dat is natuurlijk. that now the children have been revived. Dat nu die kinderen opgewekt worden. Because there is a commandment. Want er is een gebod. A natural person doesn't like commandments. Een natuurlijk persoon houdt niet van He geboden. will do everything to kick against it, to fight against it, and that's why it's called rebellion. Hij zal alles eraan doen om het tegen te schoppen en tegen te duwen en tegen in opstand te komen. En daarom noemen we dat rebellie. You will find that the children or anybody has never noticed this place. U zult erachter komen dat niemand ooit hier die plaats heeft But gezien. once it is written, Maar als het eenmaal daar they staat, want to kick it. willen ze daar tegen schoppen. You will find that children now U zult zien dat de kinderen nu will look left and right. links en rechts gaan Because nobody kijken. is there. Als er niemand is, Just to defile that commandment, om tegen dat gebod in opstand te komen, they will sit down and zullen ze een rits naar beneden doen en urineren. that's what Paul was saying. Dat zei Paulus. I said it like a computer. Ik zei zoals de computer. That child will be running around without noticing this computer. Dat kind rent gewoon rond zonder dat hij die computer in de gaten But heeft. the day you call that child and say, listen, do not open this computer. Maar op de dag dat je tegen dat kind zegt van, hé, maak die computer niet open. The day you open it, Op de dag dat je hem opent, I will deal with you. dan zal ik met je You thought afrekenen. you are going to keep that child away from that computer. Je denkt dat je dat kind dan weghoudt van die computer. No. Nee, You just revive nee, je hebt net iets opgewekt. his curiosity. Zijn nieuwsgierigheid. What is in that thing? Wat zit daarin? Before now, that thing has 101 pornography. Daarvoor heeft dat 101 porno. But the child will not even remember there is a computer. Maar dat kind herinnert zich niet eens dat daar een computer staat. Now, from that day, Nou, vanaf die dag we make sure you see you maybe showering and make sure you are not having soap hij zal ervoor zorgen dat je onder de douche staat en dat je hebt ingezeept. over your body and he or she will come to Hij see of what is there. zij komt en gaat kijken. That's how the law was with us. Zo was de wet met ons. I don't have time to go back Ik heb geen tijd om terug te gaan to what I have touched. I already taught. naar wat ik al heb onderwezen. I told us I'm good. Like I decided not to project this one so that you pay attention. Maybe too much writing makes you. Maybe from next week I will project it. Ik heb besloten om het niet te projecteren, want misschien gaat daar uw aandacht dan naartoe. If you do not understand the basis of why Jesus came to fulfill the law, you will not understand the word grace. Als u niet begrijpt dat Jezus is gekomen om de wet te vervullen, dan begrijpt u niet van genade. The Bible says grace upon grace. De Bijbel zegt genade op genade. That Jesus is full of grace. Let's see, somebody quickly. John chapter 1 verse 16. Let's see. Let me. Johannes hoofdstuk 1 vers 16. Johannes hoofdstuk 1 vers 16. Let's see verse 14. Vers 14, daar beginnen we. Then we read verse 16. And the word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory. The glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Het woord is vlees geworden en het heeft onder ons gewoond. En wij hebben zijn heerlijkheid aanschouwd. En heerlijkheid als van de enige geborene des vaders, vol van genade en waarheid. Now I want you to understand this again, which I was expecting
a couple of us to remind me, I told us before that the law and works were brought by Moses. De wet en de werken werden gebracht door Mozes. And I told us that the law will never justify you. En ik zei u dat de wet u nooit kan rechtvaardigen. The law is like a mirror. De wet is als een spiegel. And the mirror sees exactly what it sees. En de spiegel ziet precies wat hij ziet. You don't fight the mirror because he saw that you are having a rotten tooth. U heeft geen ruzie met die spiegel omdat hij ziet dat u een rotte tand heeft. The mirror says De spiegel zegt, there's something in your teeth, between your teeth. er is iets in die tanden. You cannot say, I kick against the mirror for seeing that. Je kunt niet tegen die spiegel zeggen, nou ik schop tegen die spiegel. That is the law. Dat is de wet. The law doesn't see anything good in man. De wet ziet niets goed in de mens. Because the law has no grace. Want de wet heeft geen genade. Because the law cannot justify you. Want de wet kan u niet Because the rechtvaardigen. law cannot sanctify you. Want de wet kan u niet heiligen. All he sees, Alles wat hij ziet. he sees what is in you, and that thing that is in you condemns you. Hij ziet wat in u is en dat wat in u is, dat veroordeelt hij. You come to the airport, Dan kom je op het vliegveld and everybody walks through that scanner, en iedereen gaat door die scanner. and she walks through. En ik loop daardoor They say, spread yourself en ze zeggen, doe je handen uit for the machine. voor dat machine. His on is to show what you have. Hij wil laten zien wat u heeft. If there's nothing, Als er niets the is, man that sees and watches and controls it says, okay, you go. en die man die daar naar kijkt, die zegt, oké, ga maar door. And somebody else comes out. En iemand anders komt. And the machine said, I see this, I see this, I see En de this, I see machine this. zegt, ik zie dit en dit. 5 capsules. 5 capsules. And they put you aside. En ze zetten u apart. Will you kick against the scanner? Schopt u dan tegen die scanner? Will you say this thing, I kill you, I kill you? Zeg je dan tegen die scanner, nou ik vermoord je? No. Nee. He only saw what and saw what you have. Hij zag alleen maar wat u heeft. You go through and in the hospital, the machine said somebody has a cancer. U gaat door de machine in het ziekenhuis en iemand heeft kanker. Do you come back and say that machine, I will kill that machine? Komt u terug en zegt u, nou ik vermoord die machine. The machine saw cancer. Die machine die zag die kanker. It's left with you to do what you do. U moet doen wat u moet doen. That is the law. Dat is de wet. The law sees filth. De wet ziet vuiligheid. And it's not going to justify you. En hij gaat u niet rechtvaardigen. Yes. So that is what Jesus does. He saves us from that law. We don't need an instructor. We need Jesus to save us. Because if you're drowning, you need a savior, not an instructor. Als je aan het verdrinken bent, heb je een redder nodig en geen instructeur. You see, many of the churches and preachers have covered the Old Testament so much that we emphasize on the New Testament. Vele van de predikers die hebben het Oude Testament zo bedekt, want ze willen alleen maar over de Nieuwe Testament And if there praten. is no New Testament, And and if there's no Old Testament, Als, coming of Jesus would have been in vain. als er geen Oud Testament zou zijn, dan zou het komen van Jezus zou voor niets zijn. Now, when somebody is caught with cocaine Als iemand gepakt wordt met cocaïne at the airport, op het vliegveld, you see them start crying. dan beginnen ze te huilen. What are they saying? Wat zeggen ze? The law will never justify them. De wet zal ze nooit rechtvaardigen. Only 2 things can happen. 2 dingen kunnen dan gebeuren. It's either the judge frees that person or he or she is innocent. Of de rechter die zet die persoon vrij, of zij zijn onschuldig. The law says if you carry cocaine 12 years and nothing changes that. De wet zegt als je cocaïne bij je hebt 12 jaar en niet verandert The dat. law of God De wet van God is holy, is heilig, is righteous, is rechtvaardig, is good, is goed. but it will not justify you. Maar het zal u niet rechtvaardigen. It will not set you free. Het zal u niet vrijzetten. Because it says, Want hij zegt, the soul that sinneth de ziel die zondigt, shall die, die zal sterven. and nothing changes it. En niets verandert dat. But grace came. Maar de genade kwam. Moses gave us law Mozes gaf ons de wet. and gave us work. En gaf ons de werken. When you do this, Als je dit doet,
God will answer. dan zal God antwoorden. When you give, Als je geeft, God will give back to you. dan God zal teruggeven aan u. That is work. Dat is werken. But the Bible here will say, Maar de Bijbel hier, die in zegt, verse 14 it says, in vers 14 zegt hij, full of grace vol van genade and truth. en waarheid. Full means full. Vol betekent vol. What is grace? Wat is genade? Grace is that you are no longer imputed the sin, the condemnation is no longer required for what you did. De zonde, de veroordeling is niet nodig meer voor wat u heeft gedaan. Dat is genade. And I gave us an example. En ik gaf voor ons een voorbeeld. I said the woman caught in adultery Ik zei die vrouw die gepakt wordt in overspel, in chapter 8 of John, in hoofdstuk 8 van Johannes, the Bible says zegt in de the Bijbel, act. op heterdaad. So that means they don't require 2 or 3 witnesses. Dus dat betekent dat ze niet 2 of 3 getuigen nodig hebben. That is what the law of Moses requires. Dat is wat de wet van Mozes vereist. That if somebody comes and says, oh yes, we saw her. Oh yes, we saw him. Als iemand komt en zegt, oh ja, we zagen haar, we zagen hem. There is nothing else but to people around to pick stone and stone that individual. Blijft er niets anders over dan voor mensen daaromheen om stenen op te pakken en haar te stenigen. And their own blood, the blood of that one is on their head and they go to hell. En het bloed van diegene is op hun handen en ze gaan naar de hel. Now, the Bible says Jesus, full of truth and full of grace. Nu zegt de Bijbel, Jezus vol met waarheid en vol van genade. I want us to remember. First, let's see verse 16. Laten we naar vers 16 kijken. And of his fullness have all we received grace for grace. Everybody say grace for grace. Genade, grace for grace. Oh, what a relief. Wat een opluchting. What does that mean? Wat betekent dat? Grace upon grace is like this. Genade op genade. To put something on top. That there was Om grace. Om iets bovenop te leggen. Then there was another grace. Dat was genade en een andere genade. I know many of us don't recognize there was grace also in the Old Testament. Ik weet dat velen van ons niet erkennen dat er ook genade was in het Oude Testament. Many of us have taken it for granted. Velen van ons hebben het als vanzelfsprekend aangenomen. People like Noah, the Bible says, found grace in the sight of God. Mensen zoals Noach, die hebben genade gevonden in het aangezicht van God. That was grace. Dat was genade. That's why the Bible says Daarom zegt de grace Bijbel, upon grace. genade op genade. We do not remember Wij herinneren ons niet that those animals dat die dieren was grace for them. was genade voor hen. God will not kill them. God zou ze gedood But hebben. they need to bring that lamb, Maar ze moesten dat lam brengen. that bull, Die stier. and lay their hand upon that innocent animal En hun handen leggen op dat onschuldig dier. and said, I have for this 1 year sinned against God En zeggen, ik heb dit ene jaar gezondigd tegen God. with my family. Met mijn gezin. You die for me. Sterf voor mij. That was grace. Dat was genade. So don't say Dus zeg niet, and write off the Old Testament as there was no grace. schrijf het Oude Testament niet af. Alsof daar geen genade But was. that's why the Bible now says full. Daarom zegt de Bijbel vol. In the Old Testament it was not full. In het Oude Testament was het niet vol. Now he says, Nu let's zegt see, hij, in verse 14 it Laten we says, kijken naar vers 14. the only begotten of the Son, full of grace and truth. De enige geboren des vaders, vol van genade en waarheid. How did Jesus demonstrate that? Hoe heeft Jezus dat laten zien? They said, Master, Ze zeiden, meester, we caught her in the act of adultery. we hebben haar op heterdaad betrapt en met overspel. And Moses' law says En de wet van Mozes zegt, she should die. zij moet sterven. What do you say? Wat zegt u? The Bible says, De Bijbel zegt, tempting him. ze verzochten hem. They have been hearing him try to bring down the law of Moses. Ze hebben hem gehoord dat hij de wet van Mozes naar beneden brengt. They have heard him say, Ze hebben when you are slapped on the other side, Moses said, fight back. No. You turn to that cheek.
Ze hebben hem horen zeggen, als je hem op de rechterwang slaat, voor Mozes zou dat dan zeggen, je moet ruzie maken. Maar Jezus zegt nee, keer die andere wang. You have heard Je hebt gehoord, an eye for an eye, oog om oog. but I say unto you, Maar ik zeg tegen u, forgive those vergeef degene who despitefully use you. die u gebruiken. And those people, the Sanhedrins, and En die mensen, die stonden, this man, deze man, we don't trust him. we vertrouwen hem niet. We trust Moses. We vertrouwen He's Mozes. changing a lot of things. Hij heeft veel dingen And veranderd. they became more aggravated in their anger when he Ze says, werden nog meer geïrriteerd en boos. if they make you to go 1 mile, go 2 with them. Als ze ervoor zorgen dat jij 1 mijl moet gaan, ga er 2. What was that? Wat was dat? The Roman soldiers will always come De Romeinse soldaten die kwamen altijd, because they were occupying force. want ze waren They will bezetter. say, hey, you come Ze here. zeiden, hé, kom eens hier, Carry this for me. draag dit voor mij. And you carry it. That's not it. En dan draag je het, er is niks wat je kon doen. Jesus says, Jezus zegt, if they want you to go 1 mile, als ze willen dat jij 1 mijl gaat, go 2. ga er 2. They become more angry. Dan worden ze bozer. They say, we thought this man came to deliver us from. We And we thought dachten, he was the Messiah to deliver us from occupying power. He's even making us now to subject 2 miles. Who is this man? en wij dachten dat deze man ons kwam bevrijden van onze bezetter. Maar hij wil dat we 2 mijl gaan. Wie is die man? Full of truth. Vol van waarheid. And the Bible says En de Bijbel zegt, that Jesus looked at that woman Jezus keek naar die vrouw. and he looked at the people. En hij keek naar die mens. He said, is there any one of you here Hij zei, is er iemand hier who can say you have not or no sin? die kan zeggen dat hij geen zonde heeft? Throw the first stone. Werp de eerste steen. He went back again and kept writing. Hij ging terug en bleef schrijven. I told you we didn't know what he was writing, Ik zei u, wij wisten niet wat hij schreef. but maybe he was repealing the law. Misschien was hij wel die wet aan het schrijven. And when they were gone, En toen zij weg waren, you can see that that woman repented. je kon zien dat die vrouw berouw had. Can somebody tell me if that woman was repentant? Kan iemand mij zeggen of die vrouw inderdaad berouw had? Can anybody? Kan iemand mij dat zeggen? Raise up your hand Doe je hand omhoog. if you believe that. Als u dat gelooft. Yes, my brother. Thank you. Wow. Ze voelde zich slecht. What did you notice about that woman? Wat is u opgevallen aan die vrouw? Yes. Jesus saved her. All right. She was saved. Yes, Jesus said that. That's true. But you could see that when the people ran away, Maar je kon zien dat toen die mensen weg waren if gereden. it had to be you and I, Als het u of ik was that's geweest. the opportunity for us to do what also to run away. Dat is een gelegenheid voor ons om ook erachteraan te rennen. Because Jesus was not even looking at her. Want Jezus keek niet He was not eens. looking at the accuser. Hij keek niet naar de He was bewaker. busy Hij gebruikte. writing. It was when he lifted, he saw, he said, oh, En where are your accusers? toen hij opkeek, zag hij: hé, waar zijn uw aanklagers? No one accused you? Niemand heeft je aangeklaagd? He said, no, Lord. Ze zei: nee, hier. And Jesus looked at her. En Jezus keek naar haar. Neither do I condemn you. Nog ik zal u veroordelen. That word came Dat woord kwam because there was repentance. omdat er berouw Don't was. take grace from nothing. Don't take grace from nothing. Nu niet. Sorry. There must be Er repentance moet berouw zijn for grace to walk good. voor genade om goed te werken. That's why we still have not less than billions upon billions of people in the world, still they are not saved. Daarom zijn er nog biljoenen, triljoenen mensen in de wereld die niet gered zijn. Because they never repented. Omdat ze nooit berouw hebben getoond. So what was the grace? Dus wat was die genade? Neither do I condemn you. Ik zal u niet veroordelen. That was the grace. Dat was de genade. So many of us, that's where we stop. Velen van ons stoppen daar. Grace. Genade. You will talk the way you talk. U praat hoe u praat. Don't judge me. Oordeel mij niet. It's a time of grace. Het is een tijd van genade. You will wear those things. U draagt die dingen. Don't judge me. Oordeel mij niet. We are grace.
We zijn in genade. You will do anything U doet alles in the name of grace. in de naam van genade. But Jesus did not stop there. Maar Jezus is daar niet gestopt. He says, Hij zegt, looking at the eye of the woman, hij kijkt naar de ogen van de vrouw. she repented. Ze heeft berouw. Say, go Zij gaat and sin no more. en zondig niet meer. That is the truth. Dat is de waarheid. You can never separate the truth from grace. Je kunt de waarheid nooit losmaken van She should genade. remember. Zij moet zich herinneren. No more sin. Geen zonde meer. There is no grace that will keep Er you. is geen zonde When meer. you keep sinning, Als u blijft zondigen. when you come to Als u Jesus, tot Jezus komt. that was grace. Dat was genade. Remain in the grace. Blijf in die genade. Outside the grace, Buiten de genade. you are gone. Bent u weg. Go Ga. and sin En zondig no. niet meer. And he was not kidding. En hij maakte geen grap. Many of us will stop at, Velen van ons stoppen. it's all right. Het is oké. God will understand. God begrijpt het wel. It will be good. Het zal goed gaan. Come good. Komt goed. He goes back again. Dan gaat hij terug. Abuses the family. En misbruikt de gezin. And comes back the next Sunday. En komt de volgende zondag mee. We say grace. En hij zegt genade. That's why many will go into hell. Daarom gaan er velen naar de That's hel. why many churches are sinking in hell. Daarom gaan vele kerken zinken in de Shall we hel. continue Zullen wij doorgaan in sin? in de zonde? The grace we are bound Dat grace over de genade becomes onvergoedig is nothing. vanwege niks. Thank God for Paul. Ik dank God voor He said, Paulus. God forbid. Hij zei, God verbied How het. shall we, Hoe zullen wij, who were once in sin, eenmaal in de zonde geweest, go back to sin? teruggaan naar de zonde? Nee, echt niet. Yes. So the grace has been given to the believers and the non-believers. If I understand you very well. Grace. Genade. Okay, let me come back to that. Titus, let's look at Titus. Ik kom daarop terug. Laten we gaan naar Titus. Titus chapter 2. Titus, hoofdstuk 2. Read for me. Chapter 2, let's read from verse 10. Okay, verse 11. Chapter 2 from verse 11 Titus 2, vers 11. Vers 11. up to verse 14. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Now, wait, thank you. My sister, Zuster. it says, Zegt hier. for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to how many men? All men. Want de genade Gods is verschenen. Don't forget that place. Vergeet dat niet. The grace was for the Buddhists. De genade was voor de boeddhisten. The grace was for the Muslim. En voor de moslims. Was for the atheists. En voor de atheïsten. Was for the religious En ones. voor de religieuze mensen. Was for the believer. En voor de gelovigen. The grace was for all men. De genade was voor alle mensen. Irrespective of where you're coming from. Maakt niet uit waar u vandaan komt. Whether you are born again Of u wederom geboren or bent. not born again. Of niet. Go ahead. In verse 12. 12. Teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Now, the grace teaches us De genade leert ons that we should now be sober. dat wij nu sober moeten zijn. It's not even now that we become frivolous. Nu moeten wij niet frivol zijn. Because it is not grace. Want het is nu genade. But the grace is a good teacher. Maar de genade is een goede It onderwijzer. says that we should Hij zegt now hier dat wij nu, deny ungodliness. One. dat wij de goddeloosheid moeten. That means everybody
everybody dat iedereen, is expected to deny ungodliness dat er verwacht wordt dat wij de goddeloosheid and verzamelen worldly lusts. en de wereldlijke You begeerten. cannot dress like before again. Je kunt niet je kleden zoals van tevoren. Your dressing must portray grace. Je genade, de kleding moet genade That's uitstralen. why you got grace. Daarom heeft u genade. Because to him much is given, much is required. Want aan hem die veel is gegeven, wordt veel verwacht. Like I told us before, Zoals ik u al eerder zei. that grace Dat genade is even more serious than the commandments. is zelfs serieuzer, belangrijker dan de geboden. The commandments say, thou shalt not commit adultery. Want het gebod zegt, u zult geen overspel And plegen. adultery means En overspel plegen you betekent, cross the line u gaat de grens if you over. are married. Als u getrouwd bent. And in that law, En in die wet you can only be condemned when there is somebody who will witness against you. kun je veroordeeld worden als er iemand is die tegen u getuigt. But grace says, Maar de genade zegt, when you look at a woman als je naar een vrouw kijkt and you lust over her, om haar te begeren, you have committed adultery. dan heb je al overspel And gepleegd. an adultery goes to hell. En iemand die overspel pleegt gaat naar de So hel. grace says, Dus genade zegt, nobody needs to witness against you. niemand hoeft tegen u te getuigen. But your thoughts will witness against you. Maar uw gedachten, die getuigen tegen So u. you can see the propensity of grace. Dus je ziet de genade, hoe hoog die staat. It's more powerful. Is krachtiger. And Jesus says, En Jezus if zegt, you say to your brother Reka, als je tegen je broeder zegt, Raga, you foolish, jij bent dom. you are in danger of hell. Dan is het de hel daar. That is the dispensation of grace. Dat is de dispensatie van genade. Church. Kerk. That's why I need to take you back to the Old Testament. Daarom moet ik u mee terugnemen naar het Oude Testament. So that you will see the efficacy, the power, the propensity, the dimension of grace. Zodat u die genade ziet in al zijn kracht en zijn volheid. What do we do Wat doen wij as a people? als mensen? Because grace has come. Want de genade is gekomen. We have to live soberly. Dan moeten wij nuchter zijn. Now, I have less than 40 minutes, so let me go back to my teaching. I'm not going to get to anywhere with it. Ik ga terug naar mijn onderwijzing. Within these 20 minutes. Binnen deze 20 But like I minuten. told us, we will keep coming back. Zoals ik u ons vertelde, wij blijven terugkomen. Now, let's go back. Laten we teruggaan. Revisiting the 10 commandments. Opnieuw bezoeken van de 10 geboden. We need to go back to the law again and see. We moeten terug naar de wet om te kijken. In Exodus chapter 20. In Exodus hoofdstuk 20. Before then, I want you to understand something. Ik wil dat u iets begrijpt. That the nature of the law De aard van de wet has no grace. heeft geen genade. Romans chapter 10 verse 5. Romeinen hoofdstuk 10 vers 5. Somebody read for us. And somebody open Galatians 3:10. En Galaten 3:10. It's 10:5. For Moses describeth the righteousness which is of the law, that the man which doeth these things shall live by them. Continue. And read Galatians 3:10. Galatians 3:10. But that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident for the just shall live by faith. Now, you see in that place U ziet hier the nature of the law. de aard van de wet. 1. 1. No grace. Geen genade. 2. 2. The law is holy. De wet is heilig. The law is righteous. De wet is rechtvaardig. The law is good. De wet is goed. And the law is spiritual. En de wet is geestelijk. Write it down, go home and read it. Romans chapter 7 verse 12 and 14. Romeinen hoofdstuk 7 vers 12 en 14. And the law En de wet is unique. is It's unique. uniek. Unit. It is 10, Het is 10, but you cannot separate it. maar je kunt het niet uit elkaar halen.
Do you understand what I just said? Begrijpt u wat ik net zei? Let's see that area. Laten we daar naar kijken. Somebody open for me James 2, 10 and 11. Jacobus 2, 10 en 11. Whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. For he that said, do not commit adultery, said also, do not kill. Now if thou commit no adultery, yet if thou kill, thou art become a transgressor of the law. Now, what does that mean? Wat betekent dat? The law is a unit. De wet is één geheel. 10 commandments. 10 geboden. You keep 9, Je behoudt er 9, you're doomed. dan ben je verdoemd. That's what the Bible, that's where we read. Dat hebben we net gelezen. Because the same who says thou shalt not commit adultery Want dezelfde die zegt van, gij zult geen echtbreuk plegen, is the same who says thou shalt not steal. is dezelfde die zegt, gij zult niet stelen. If you say, okay, thank God I have never crossed the line, Als je zegt, nou ik dank God dat ik nooit die grens ben overgegaan, have you stolen? heb je gestolen. When you take your wife's money without telling her, you're a thief. Als je je vrouws geld pakt zonder het haar te vertellen, ben je een dief. And you're going to hell. En dan ga je naar de hel. You are laughing. U lacht. That's what we don't know. Dat weten we niet. On that day it's going to be hot. Maar op die dag wordt het heet. God is not kidding. God maakt geen grappen. His righteousness is so deep Zijn and rooted. rechtvaardigheid zit zo diep geworteld. You know, there are things that we take for granted. Er zijn dingen die wij als vanzelfsprekend aannemen. If you think that, okay, it's my wife's money, Als je denkt van, nou, het is geld van mijn vrouw. and you take 10 euro from there, En dan neem je 10 euro daaruit weg. you're a thief. Dan ben je een dief. Put your hand on your chest. Uw hand op uw Say, borst. God, forgive me. Ja, God vergeef me. Really pray. Bid echt. This was not my teaching, but the Holy Spirit imprinted it in my heart right now. Say, God, I've crossed the line a couple of times. God, ik heb een paar keer ben ik de grens overgegaan. Help me. Help mij. I didn't know by now I'm stealing myself into hell. Ik steel mezelf de hel in. Forgive me. Vergeef me. You children, Kinderen, you take something when your father is not there and you are not given authorization. And you take that thing, you are rebellious, you are going to hell. dan neem je iets weg en je vader is daar niet. Zonder die autorisatie. Dan ga je naar de hel. Amen. It's a common thing we do. Het is iets normaals wat wij doen. And we take it for granted. En dan nemen we zomaar aan. What is stealing? Wat is stelen? Stealing is taking something from somebody when that person is not there. And when the person did not give it to you. That is stealing. En stelen is wanneer je iets neemt van iemand, wanneer die persoon daar niet is en hij heeft het haar niet gegeven. Oh, it's my husband's money. Ja, het is geld van mijn man. Your husband gave you 50 euro. Hun man heeft u 50 euro He said, gegeven. take 50 euro and the shop. En neem 50 euro en ga winkelen. You shop 30 euro. Dan heb je voor 30 euro heb je You gewinkeld. kept 20 euro. En je hebt die 20 euro And gehaald. you did not return the 20 euro. En die heb je niet teruggegeven. You are a thief. Dan ben je een dief. If I have only this to preach, I think we can go to this. Als ik dit alleen maar hoef te prediken, dan kunnen we gaan vandaag. Now you see another prayer you're going to pray. Dan ziet u een ander gebed wat u moet bidden. Ja. Thank you, pastor. What? If you add to it, Als je daar aan toevoegt, that is your expense. dat is je uitgaven toch. But when you deduct from it, Maar als je ervan afneemt, that is your sin. dat is je zonde. Yes. That is the more reason you should give it back. Des te meer reden om het terug te geven. Yes. Yeah.
It is important Het is belangrijk for you to come back and say, I spent 30 euro. om terug te komen en te zeggen, ik heb 30 euro uitgegeven. I may need to do the supermarket more. Ja, misschien moet ik nog wel naar de supermarkt. If he tells you that I'm okay, since you did not take all of give it back to me, Ja, als hij zegt van nou, geef het terug aan mij, that is okay. dat is goed. But as long as you use that thing to convert it to your own finances, Maar als je dat gebruikt om het voor je eigen financiën, you have stolen. dan heb je gestolen. My children, I usually give them money. Mijn kinderen geef ik geld. I will say, go and buy me, especially when I'm cooking. I say, okay, get me something, buy me this, buy me that, Ja, immediately. koop dit, als ik kan koken The ben. last time I told him to buy me mushroom. Mushroom. De laatste keer heb ik gevraagd om champignons te kopen voor mij. So, he went. Dus hij I ging. gave him about 3 euro. Ik gaf 3 euro. More than 3 times. 3 keer al. Talking about a dozen. Ik heb het over een doosje. He will always come back with the change. Hij komt altijd terug met het I wisselgeld. said, this is the change. Dit is het wisselgeld. And I say, okay, Ik zeg, hou het maar. that is righteousness. Dat is rechtvaardigheid. On that day, Op die dag there is nothing defiling. is er niets bezoedeld. We come into the kingdom of my Father. Nou, om tot het koninkrijk van mijn vader te That's komen. what Jesus said in Revelation. Dat is wat Jezus zegt. There will be an angel. Er zal een engel zijn. Listen to me. Luister naar mij. When the believer dies, Als een gelovige sterft, they don't go totally immediately to hell. dan gaat hij niet onmiddellijk naar de hel. There is a place you pass through. Dat is een plaats waar je doorheen gaat. That place is where they will check you for restitution. Dat is een plaats waar ze je checken voor restitutie. You pass that place, Dan ga je daar doorheen, they will check you. dan checken ze Inner sin. in innerlijke zonde. When the angel does like that, Als de engel zo doet, he will see dan ziet hij the day you were stealing your husband's money. de dag waarop je het geld van je man hebt gestolen. And you did not tell him. En je hebt het niet verteld. The day you were sending money to your mother, Op die dag dat je geld hebt gestuurd naar je moeder. with the money which your husband gave you for food, Een geld wat je man heeft gegeven voor eten. it will appear there. Dat zal daar verschijnen. And you will say, I'm sorry. En hij zegt, sorry. I should have told my husband. Ik had mijn man moeten zeggen. The angels are not kidding. De engelen, die maken geen grap. What you will hear. Wat je zult horen. Surprise. Verrast. You will cry. Je zult huilen. But I kept everything. Maar ik heb alles behouden. Video is going around. Een video, die wordt bekeken. That's why every Sunday I don't want to waste your time. Daarom elke zondag wil ik niet je tijd I warn you verspillen. of real Christianity. En ik zal je waarschuwen van echte christendom. On that day, Op die dag it will be difficult. zal het moeilijk zijn. Jesus didn't come Jezus kwam niet for us to live carelessly. om zomaar Those things you zorgeloos te say, leven. little things. Die hele kleine dingen. That's what will take many believers to hell. Dat zorgt ervoor dat vele mensen naar de hel gaan. You are a nurse. U bent een verpleegkundige. You go home. U gaat naar huis. You take tablets Je neemt tabletten because you're a nurse omdat je een verpleegkundige bent. without paying for it. Zonder daarvoor te betalen. A candidate of hell. Dan ben je een kandidaat van de hel. The angel will do like that. De engel doet zo. And you see yourself En je ziet jezelf putting that in your bag, dat in je tas stoppen. taking it home, En het mee naar huis nemen. give it to your children, En je geeft het aan je kinderen. and you didn't pay for it. En je hebt er niet voor betaald. You are an accountant. Je bent een accountant. You take the pen Je neemt die pen of the company. van het bedrijf. You say, well, I'm an accountant. Je zegt, nou, ik ben een accountant. You bring it home. Dan breng je mee naar You huis. leave it in your table. Je laat het op je The next tafel. day you take another one. De volgende dag neem je een andere. The one in your home. En degene thuis. The angel will do like this. De engel doet zo. And there'll be a video En er is een video that you have been stealing. dat je gestolen hebt. Your employer's pen. De pen van je werkgever. And they will see pen in your hand. En ze zien een pen in je Because they will hand. tell you, show your hand. Want ze laten zeggen, laat me je hand zien. And they will say 10 stolen pen in your hand. En ze zien 10 gestolen pennen. You say, well, I didn't know it's little. I didn't know Je because I zegt, was ja, dat wist accountant. ik niet, want ja, Angels don't smile. de engel... Vertrek! It's going to be hot on that day.
Het wordt heet op die dag. He that said that I'm telling you, Ik zeg u, God said, thou shalt not steal. hij zult niet stelen. He's not kidding. Hij maakt geen grappen. That's why Jesus needed to run and come and stand in the gap. Daarom moest Jezus rennen en daar op de bres staan. Because God will never, Want God zal nooit, ever ooit set you loose. u vrijzetten. His righteousness will not demand him to do that. Zijn rechtvaardigheid staat dat niet toe. He's so righteous. Hij is zo rechtvaardig. The only thing that can save us Het enige wat ons kan redden is grace. is genade. Jesus. Jezus. And that's why En daarom, every day you wake up, you say, Jesus, I thank you. elke dag word je wakker en zegt, Jezus, ik dank u. What I just told you is called the law of your conscience. De wet van uw geweten. Zo heet dat. It doesn't matter Het maakt niet uit. whether you're a Christian or not. U bent een christen of The niet. law of conscience De wet van geweten knows that to steal is wrong. weet dat stelen verkeerd is. Every country knows that. Elk land weet dat. Every religion knows that. Elke religie weet dat. Even those who never heard about God, no Bible, no nothing, they know that when somebody steals in the village, they know that person has to be ostracized, has to be stoned, has to be killed. They know it is called the law of the conscience. De wet van het geweten, zo heet dat. Iedereen weet dat als je iets neemt wat van iemand anders is, dat je gestraft moet worden. He that said, thou shalt not commit adultery, Hij die zei, gij zult geen overspel plegen. said also, Zij ook, thou shalt not steal. gij zult niet stelen. You steal your employer's time. Je steelt de tijd van je werkgever. And you are googling and googling. En je googelt en googelt. And the employer is paying you 8 hours. En die werkgever die betaalt u 8 uur. You work for 5 hours. Maar je werkt eigenlijk 5 uur. 3 hours. 3 uur. The angel is writing them down. De engel schrijft ze op. It's the same God that says, Dezelfde God die zegt, slaves, slaven, he said, love your master hou van uw meester and serve him, en dien hem. not with eye service. Niet met de ogendienst. That law is not going for now. Jesus said, Die Paul wet wrote is niet it, voor it's niks. not going, that's why there are 3 books Daarom zijn er 3 boeken on that day. op die dag. One of them Eén van hen is the Bible. is de Bijbel. So didn't you read this? Om u te zeggen, Didn't heb je you- dit niet didn't you read gelezen? that? Heb je dit niet gelezen? Yes, you are raising up your Ja. hand. I'm not hearing her word. Please give her a microphone. Go ahead. U zei net dat iemand jou 50 euro geeft, dan moet je die 50 euro gebruiken voor wat hij jou heeft gegeven. Mhm. Maar stel je voor iemand schenkt jou dat geld en je zegt tegen hem dat jij wilt het niet, je wilt het iemand anders geven. Hoe All right. If I understood that, you said somebody gave you a gift. Yes, of 50 euro. Then you want to give it to somebody else. ja. And you want to Maar give ik it to heb hem gezegd, Yeah. ik wil dat jij het aan die persoon geeft. Okay. Now So I want to give you money, right? Ja. Yes. Give her money, Ja. Yeah. and she says, give it to somebody. Is that what you're saying? Yes. And I say, no, don't give it to me, give it to Somebody. somebody. All right. So what's the question? Want u zegt, als die persoon jou dat geld geeft, dan moet je die gebruiken. Want als je bijvoorbeeld 30 gebruikt en die 20 voor Oké, je alright. stelen. Maar stel je voor, hij schenkt jou dat geld, maar toch zeg je van nee, ik wil het niet. En ik geef het aan iemand anders. That's all right. Dat is goed. That's good. You want to be a good Christian. Ja, je wil een goede christen zijn. But there are 2 different instances. Maar er zijn 2 verschillende mogelijkheden. One was definite. Eén was definitief. Go and use this to buy this and this for us. You Gebruik understand? dit voor dit en dit en dit. Talking about your voor husband now. Ik heb het over je man nu. You use half of it and you take other half to buy scarf. Je gebruikt de helft en de andere helft gebruik je om een sjaal te You kopen. bring that scarf to church Dan breng je die sjaal naar de kerk. and you're singing, oh single, single, praise the Lord.
and that scarf is on your head, en die sjaal is op je hoofd, you are praising yourself to hell. dan prijs je jezelf naar de hel. It is called deception. Dat noemen ze bedrog. It is called stealing. Dat noemen ze stelen. Listen, people. Luister We mensen, need, Jesus is coming. Jezus komt. We need revival. We hebben opwekking nodig. I'm not ready here now to be telling you butter and bread. Ik ben hier niet om alleen maar zoete koek te That's why on that day, many shall say unto me, that's what they say. Die dag zullen velen tot mij zeggen. Have we not done this in thy name? Have we not done that in thy name? In uw I naam. never knew you. Ik heb u Depart, niet ye gekend. workers of iniquity. Ik heb u niet gekend. Vertrek, u werkers van Heaven onrechtvaardigheid. is so real. Ja, de hel is echt. No, no, no. Heaven is so real. De hemel is echt. Prepare for heaven. Bereid u voor de There are hemel. a lot of checkpoints. Er zijn een heleboel van die checkpoints. Before you get to the last gate. Voordat u bij de laatste poort komt. For many are called. Velen zijn geroepen. Few are chosen. En weinigen zijn uitverkoren. God is not kidding. God maakt geen grappen. Yes, who called you? Oh, was just telling about 3 books. yes. And you stopped there. The Bible and the other two, you didn't mention them. The other book is the book of life Het boek van het leven and works. en het boek van werken. Yeah, if you read Revelation chapter 20, Openbaring hoofdstuk 20, you will get more of that book there. dan begrijp je meer van die boeken daar. So what am I saying? Dus wat zeg ik? I don't have time today to go further. Ik heb geen tijd vandaag om verder te But I gaan. think God wants us to hear what we have already heard. Maar ik denk dat God wilde dat wij dit hoorden. We will start off next Sunday. Volgende week zondag beginnen we. But let me quickly run this through for you. Maar ik wil dit even doornemen voor u. What is the effect of the law? Wat is de effect van de wet? Declares all men guilty. Het verklaart dat alle mensen schuldig zijn. Romans chapter 3:19. De Romeinen hoofdstuk 3, 19. 2. Justifies no one. Rechtvaardigt niemand. Romans 3:20. Romeinen 3:20. 3. Cannot impart righteousness or life. Kan de rechtvaardigheid niet geven. Galatians 3:21. Galaten 3:21. Makes offense to abound. Makes offense to be everywhere. Het kwetsen zal overal zijn. I hope that is correct as it sounds. Ik twijfel Ja, ik ook. Okay, good. Now we're on the same page. She said also I doubt that translation. Okay. Served as a tutor unto Christ. Sorry? Served. The law served as a tutor until Christ came. De wet die is als een onderwijzer geweest tot Jezus kwam. In Galatians 3:24. Galaten 3:24. The believer is not saved by the law. De gelovige is niet gered door de wet. Galatians 2:21. Galaten 2:21. The believer does not live under the law. De gelovige leeft niet onder de wet. Romans chapter 6 verse 14. Romeinen 6:14. Chapter 8 verse 4. Hoofdstuk 8 vers 4. The believer stands and grows in grace. De gelovige staat en groeit in genade. Romans chapter 5 verse 2. Romeinen hoofdstuk 5 vers 2. Peter 3:18. Petrus 2:18. I will come back to the real commandment. Ik kom terug op de echte geboden. Which is Exodus 20 next Sunday. Dat zal zijn Exodus 20 en volgende week zondag. So we now I have the first 4. Dus nu hebben we de eerste 4. Which we are going to treat. Die wij gaan behandelen. And the first 4 relate back with God. En de eerste 4 die slaan op God. The remaining 6. De overige 6. Is for man and man.
Die is voor de mens, tussen How mensen. we relate with one another. Hoe wij met elkaar omgaan. So for now, Dus nu we will focus on what God says focussen we ons op wat God zegt. next Sunday. Volgende week zondag. Does anyone have, because I see there are a lot of questions coming. Heeft I iemand, just give you nog, 5 minutes in question. Does anyone have a question so Heeft- far? iemand tot nu toe Yes. een vraag? This is a common thing that happens in the family home, in a way that when you bought things for the children at home, for example, Als je dingen hebt gekocht voor de kinderen thuis. you make shopping and they went into the cupboard or something like that. En ze They gingen- they pick what they want without informing the parents. En ze, For example, Yeah, biscuit. yeah. You know, how do you see that scenario? You are going to hell. Je hebt iets gekocht voor de kinderen, je zet het in de kast en die kinderen die pakken het gewoon zonder het te vragen. Wat? Dan gaan ze naar de hel. You are hitting your head. Okay, that's good. When I see money in the supermarket, I'm shaking on the ground. Because I go to Lido last week, I see 20 euro on the floor. I pick the money. I need to take it to the cashier, to the manager. I pick the money. Oh, you have to give back. No, it's not your money. You will have to return it. I thought I could return it, but I was shouting to get the money. Nobody answered. Everybody was looking back because the money don't have mark. Nobody can come outside. You know, all right, okay, all right. You give him a microphone. Yeah, I was even coming back to Hij heeft een heel belangrijk punt aangehaakt. Many children are in trouble. I'm telling you. Exactly. Exactly. Many are in trouble. We are laughing, but it's true. Many of them are going to hell. Maar vele van hen gaan naar de hel. Very serious. Yeah. Yesterday, my wife sent me a video of a young boy who slammed a 65-year-old teacher in class. We might laugh, but this thing started from home. Exactly. Little here, little there. Father said, I know it's for you. Nobody is telling you don't take it. Exactly. It's yours. But you can't steal from yourself until that word comes from, okay, go and take it. You can't take it. We might laugh about it. You know, if pastor said you are going to hell, everybody laughed. Exactly. Everybody laughed. The child knows what he's doing. Yeah. Children are good politicians. They know how to play A against B. Yeah. And then they get what they want. Exactly. Manipulative. You must kill that spirit at a young age. If not, you are raising terrorists in the home. Yeah. Ja. What's going on? Please take that thing out of the, if it's in the pocket, let's put it out of the place for now. Now, it is a very serious something that we raise up. Heel serieus wat wij hier naar boven halen. And this is something that I have made known to my children. En dit is iets wat ik mijn kinderen heb laten weten. Maybe they will think that I'm a little high-handed. Zij denken I'm a little high-handed. dat ik streng ben. But they will have to realize it one day because I'm trying to keep their soul. Maar zij realiseren het, zij gaan het zich realiseren op een dag, want ik probeer hun ziel te redden. When a father loves you, als een vader van je houdt, he will do everything to chastise you, to discipline you. Zal hij alles aan doen om u te disciplineren. The more he disciplines you, the more he feels that he really loves you. Hoe meer hij u disciplineert, hoe meer hij voelt dat hij van je houdt. Honor thy parents. Honor thy parents. Eer uw ouders. That it may be good. Dat het goed zal zijn voor This is the one place there is a consequence attached to that law. Dit is de plaats waar een consequentie that it shall be well with you. Dat het goed zal gaan met u. What is the honor? Wat is die eer? Take permission. Vraag toestemming. That cookie is there. I told them, I think it was last week. Vorige week heb ik tegen hen gezegd. What? About 2 weeks ago, you told them if they wanted to drink, they have to ask me. So now they keep coming asking, can I have a cola? Can I have a Rania? Can I have a kiwi? So you now, because at the time I found out that
I said, it's like you people are just coming to fridge and take something like that. Ik kwam erachter, zijn mijn kinderen gewoon, gaan die naar de koelkast en nemen die gewoon wat? Because I got to know the level of the cola I saw once I went there, I said something's going on. This is not. Want ik zag die cola, zag ik steeds minder worden. I called and they know. En ik wist het. I said, hey, I don't say amazing, all of you come down. And when I saw all of you come down, they know. Hey, iedereen komt naar beneden. En als ze dat horen, dan weten ze dat. Ze weten dat ik daar geen handen kan klappen voor hen. It's better for them to put on that bulletproof. Goed om die om de kogelvrije vest aan te doen. So now, dus nu, we are all adults in this house. We zijn allemaal hier volwassenen. When did you start opening fridge and take something and drink without asking? Wanneer ben je begonnen met de vriezer open te doen, de koelkast open te doen en drinken te pakken? Zonder under my eyes. Onder mijn ogen hier. God forbid. God verbiedt het. Apart from you are going to hell. Behalve dat je naar de hel gaat. You are going to have diabetes. Krijg je diabetes. And God will require. Oh yes, you are laughing. Ja, u lacht. I have to control that. Ja, dat moet ik controleren. That's the meaning of bringing up a child. Zo moet je een kind opvoeden. That's the meaning of having a child under you. When you are 18, if you like swimming in your cola, that's your trouble. Als je 18 bent, zwem maar in je cola, dat moet je zelf weten. But God will say, come here. Maar God zegt, kom hier. I give you these children. Ik heb je deze kinderen gegeven. Ik. That I see you coming, climbing up the. In my house. In mijn huis. Not gonna happen. Dat gaat niet. Because I was negligent. Want ik gaf dat niet. I buy them cola. Ik koop cola. I buy them chocolates. En chocola. Who gives you chocolate in the house? Wie geeft je chocola? Me. Ik. And the remaining one, I will leave it on my office table. En wat er overblijft, laat ik op mijn kantoor. They will never go and take it. Ze nemen dat nooit weg. Never. Nooit. I buy it from Action. It's very cheap. Ik koop het van Action. Het is heel goedkoop. What's the name now? Something like Snickers. Snickers. Long one. Een lange. Do you know that none of these children will take one? Oh. Weet u dat geen van deze kinderen eten? I have good children. Really. I have good children. Ik heb goede kinderen. I don't promote my family, but I want to ginger ik promote mijn familie niet, maar ik wil dat u zich dingen Many parents realiseert. will be in trouble very soon. Vele ouders zullen heel snel in de problemen Because komen. you are negligent. Omdat je dat niet. Yes, my sister. They are so small, and in our everyday life we are confronted, and we don't realize that there are consequences for our actions. And you talk about on the job also, and I always practice that. If you have to work 8 hours, and you're gonna write in that you work for 8 hours, and you spend 3 hours talking, going to the toilet, upping, and those things, that's stealing. And a lot of us don't realize that. I'm telling you, So we have to look in our lives every day and repent, because we're living in a world that every day, 24 hours, we have to keep repenting because we do things that we have no knowledge that we have done, but we are sin. Very good. It is good that it is revived for us to understand. Het is goed dat dit opgewekt wordt, zodat wij het begrijpen. We all know my teachings. You don't clap for me when I teach. U klapt niet voor mij wanneer ik onderwijs. But I thank God today you handle it when you even clap for me and laugh also. Maar ik dank God dat u voor mij geklapt heeft en u heeft ook gelachen. Even when I'm giving it on the head. En zelfs wanneer ik het op uw hoofd I geef. know why. Weet u waarom? My own hell will be hotter. Mijn eigen hel zal heter zijn. Because the angel will also do like this. Want de engel zal ook zo doen. I'm seeing me with this suit and preaching. En zij ziet mij met dit pak en prediken. And yet I'm stealing my wife's money. En ik steel het geld van mijn vrouw. It will be hotter. Dat zal heter zijn. Because to him much is given, much is required. Want aan hem die veel gegeven is, wordt veel gevraagd. Now you can see why hell is full. Nu ziet u waarom de hel vol is. That's what Ecclesiastes says. Dat zij de prediker. Let's go back to God. Laten we teruggaan naar God. And the sincere children. En de oprechte kinderen zijn. Especially many of you. Vooral velen van jullie. You open there, you take cola. Je opent de koelkast, je neemt cola. Your mother is frying. You know, my wife, sometimes they will give her money to fry.
to fry meat. Soms geven ze haar geld om vlees For te them. bakken. Voor hen. My wife will never remain any single meat from that meat in my house. Mijn vrouw zal nooit vlees bewaren voor haar. That's what she's like. I'm not kidding. Ik maak geen Maybe grappen. Pastor Taiwo gave her money. Misschien gaf Pastor So help Taiwo me cook this meat. help me om deze vlees te Sister, help us cook this one. Zussen, help If ons. your husband comes to take that meat which Pastor Taiwo asked you to fry for the church, you are going to hell, my brother. Oh yes. Ja, dan ga je naar de That's hel. stealing. It's not for Dat is you. stelen. Het is niet voor... What if it's my only is using? If it's your oil. Okay. All right. Ja, dat klopt. Exactly. But okay, I will answer you. Ik zal hem antwoord geven. What do you think yourself? Wat denk jij zelf? That law of conscience. Dat de wet van een geweten... No, not the oil. Nee, for niet de you olie. to have taken that. I can't say because now I haven't done it, so I can't say that. Oké. Accountability is very important. Rekenschap afgeven is heel belangrijk. Sincerity and honesty is very important. Oprechtheid en eerlijkheid is heel belangrijk. That's what is called righteousness. Dat noemen we rechtvaardigheid. And a righteous man, En een rechtvaardig mens. the Bible said God delights in his way. God zet licht op zijn pad. For the fact that you added oil, Het feit dat u de olie aan toegevoegd heeft. for the fact you added gas, En voor het feit dat u gas. for the fact that you fried it, En voor het feit dat u het heeft gebakken. does not mean that you should give in to the 5 pieces of the chicken leg. Dat betekent niet dat je 25 van die kippenpoot If I come to you, Als ik tot u kom, if I come to you and say, keep this book for me. zei hou dit boek voor mij. The drawer is your drawer. De laars. The room is your room. You are the one who kept it. U bent degene die het houdt. If you take that, if I come next day to take it, Als ik de volgende dag kom om het te nemen. and you say, I don't know where it is anymore. En je zegt, nou ik weet niet meer wat het is. And you kept it somewhere. En je hebt het ergens behouden. Dan ben je Because I niet. said, keep it for me. Als ik zeg, bewaar Whatever het. you add to keep that thing does not necessarily give you a chance for you to pilfer that thing. It's called pilfering. Pastor, can I ask a question? Yeah. Polluting. Paul used the word polluting. It has to do with the women now. Yeah. If for instance, Yeah. they are asked to make food, is this right or wrong for them to taste it? You know? Yeah, that one is all right. Dat is goed. You can never Als een vraag taste. van- You can never, like I keep saying. Ik blijf zeggen. You take that meat. Je neemt het vlees. You line up your children. En je zet de kinderen op een rij. And give everyone one scoop out of it. En je geeft iedereen een stukje. And bring the remaining one to church. En je brengt de rest mee naar de kerk. On that day. Op die dag. The angel will do like this. Doet de engel zo. Keep putting that in your mind. What I'm telling you. Wat ik u vertel, hou dat in uw hoofd. Because there is. Want er is. A video. Een video. Of everything we are doing. Van alles wat we doen. Don't allow that video to go before you. Sta niet toe dat die video voor u uitgaat. Let Jesus. Laat Jezus Rewind it. het omkeren. And cover it with his blood. En het bedekken met zijn bloed. There was a boy who was doing rubbish with his sister. Er was een jongen die onzin deed met zijn zus. He died. Hij stierf. I think it was just 12 years. Ik denk dat hij 12 was. He saw something that looks like a shoe polish. Hij zag iets wat eruit zag als schoenpoets. And the angel did like this. En de engel deed zo. It was video. Het was een video. Of him and his sister. Van hij en zijn zus. And he was about to go to hell. En hij stond op het punt naar de hel te gaan. But Jesus gave him a second chance to come back. Maar Jezus gaf hem een tweede kans om terug te komen. And to tell
tell the world En om de wereld te vertellen he was going to hell. dat hij naar de hel ging. Everything that we do Alles wat we doen, is going on record. wordt opgenomen. That's why when we're alone, Daarom als u alleen bent, use it to glorify God. gebruik het om de Heer Use te it to be in verheerlijken. His presence. En om in zijn The record tegenwoordigheid. what God will be recorded is the way He sees you cleaning your house and you are glorifying Him and saying, oh, single, pray. And He sees you when you are on your knees. And He sees you when you open the Bible. That is what Christianity is all Daar about. gaat het christendom om. It goes in record. Het wordt opgenomen. How do you do in your place of work? Hoe doet u op It uw goes in werkplaats? record. Dat wordt opgenomen. How do you treat your husband? Hoe gaat u met uw man? It goes on record. Dat wordt opgenomen. How do you respond to the instruction of your husband? Hoe reageert u op de It goes instructie van on uw man? record. Dat wordt opgenomen. There's no record in heaven because my husband is too this, my husband is too that. That's why you steal the money. You can never be because brother Lucas doesn't give you enough money, and you have an opportunity. You are pressing his clothes, and you find €5 and say, "Thank God today I got €5. This man, and you go and buy fruit." En dat broeder Lucas in geld geeft bent aan het strijken en u vindt €5 en zegt, dan You are going to hell. Dan ga je naar de hel. Take it back to him. Neem het terug naar hem. Say, this is your money. Dit is je geld. He said, take it, why don't you give it to me? Oké, waarom geeft u het niet terug aan mij? Oké, hou het maar. Now, the angels will clap. Nou, zullen de engelen voor u klappen. And Satan will walk back in shame. En Satan zal vol schande weglopen. That is righteousness. Dat is rechtvaardigheid. That's what grace is. Dat zegt de genade. Denying ungodliness. Die ongoddelijkheid niet meer doen. And worldliness. En wereldlijke For begeerten. the grace Voor de genade was brought to all men. is gegeven aan alle mensen. Rise up. Staat u op. In the name of Jesus Christ. In de naam van Jezus Christus. Begin to tell yourself. Begin jezelf te I vertellen. am not going to hell. Ik ga niet naar de I know hel. that Jesus is coming. Ik weet dat Jezus There was komt. a pastor I was reading last night. Er was een pastor afgelopen From nacht. Mountain on Fire. Mountain of He Fire. said he was sleeping. Dan zei hij slap. A super being came into his room. En een bovennatuurlijk iets kwam zijn Very, kamer very in. powerful and full of light. Heel vol van licht. And left an envelope En heeft een envelop in his weggelaten. hand. In zijn handen. And never introduced himself. Hij heeft zichzelf niet And geïntroduceerd. walked away. En liep weg. He opened the envelope. Hij deed de envelop open. All that was written there. Alles wat daar stond geschreven. Jesus is coming back. Jezus komt terug. What do you want again? Wat wilt u nog meer? Please pray. Alsjeblieft bid. Begin to deal with every carnality. Begin to deal with every flesh. That we want you to remain in sin. That we want you to, don't worry my sister. That we want you to remain in carnality. That we want you to remain in compromise. Very soon Jesus is coming. He's coming for a church that is pure. He's coming for a church that is holy. Every compromise, every secret sin, every secret immorality, every secret temptation that you have fulfilled. I want you to ask God to help you, to be sincere. Ask God to turn you around. Anywhere you have fought, anything you have said, we may not be there, but we know what to discuss with you and your wife. To say something against the church, to say something against the leadership. You know it and you know it. God knows that. It's going in record. It's going in record. And you'll be surprised on that day. Christianity is being sincere. Christianity is being who you are. When you say good money to your brother, you mean that good money. Christianity is being holy. Christianity is being that love of God. That trust must be there. Begin to call on God. Call on God. Anything I have done, anything that I've said, that I shouldn't have said, prepare me for heaven. Prepare me for heaven. I've taken things for granted. As a child, as a teenager, I have said, I've done what I shouldn't do. Oh Lord God, have mercy upon me. Let me, oh Lord, help me to honor my parents. Help me to be sincere. It is righteousness. It is holiness. It is about God. And He's watching. God is watching. Begin to deal with those things. Deal with Satan. Today, I come against you in the name of Jesus. Fight against the monetary power of the enemy. That will not set from you, take you away from Jesus.
Repeat after me. Father, in the name of Jesus, any video that will be shown to me on the last day that will keep me away from the kingdom of God, Father, right now I call on the blood of Jesus, wash away, erase, remove any video that has kept me bound, that will stand against me on the last day. Forgive me, Father. Holy Spirit, from today I will not quench you. From today I will not grieve you. Help me, that which I see not. Teach thou me. If I've done iniquity, I shall do no more. Job 34:32. I shall do no more. That which I see now, teach thou me. If I've done iniquity, I shall do no more. My Father, my God, I want to be in heaven. Help me, O Lord. Write my name in the book of life. Today, I turn around to be a good Christian. Today, I turn around to be sincere. Holy Spirit, guide me, lead me, teach me, remind me, open my eyes to know and to see that which I need to correct. In the name of Jesus, give me grace to be a woman of God, to be a man of God. From today, I shall steal no more. From today, I will take that which doesn't belong to me no more. Help me in the name of Jesus. I stand right now to oppose the powers of darkness. I stand right now. Sit down in the name of the Lord. I come against you. All your political power in the name of Jesus. All your manipulation in the name of Jesus. All your protection over me, over my life in the name of Jesus. I uproot you. I destroy you. I set fire against you in the name of Jesus. Any marital spirit trying to bring me down, in the name of Jesus, I come against you. Be uprooted. All the marital device be broken. In the name of Jesus, I command it to be cut out. In the name of Jesus, the spirit of anger, I command you, destroy by fire. The spirit of pride, I command you, destroy by fire. The spirit of stealing, I command you, destroy by fire. In the name of Jesus, in the name of Jesus, all the powers of witches and wizards open against me. Every arrow shot against me. Arrow of sickness, arrow of sin against my home, against my family. What are you waiting for? Backfire, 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 by thunder, by fire. In the name of Jesus, every arrow poisoning from witches and wizards shot against me in the night, from high places, in the water, in the sea, in the air, in the fire, against me. Shatter, destroy, shatter, destroy, by fire. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Every curse against me, against my finances, against my family, right now, I turn it around to be a blessing to my family, to my career, to my finances, to my family, to my ministry, in the name of Jesus. So I stand with authority. Satan, be bound. I bind you and I trample upon you. You will not rise against me. Destroy, destroy. Oh yeah, step on me. Enough is enough. Take back your finances. Take back your children. Take back your loyalty to God. Your relationship with God. Bind the enemy. Bind him. Bind him. Hallelujah. In Jesus' name I pray. Amen. I was bound